In 2008 hebben we hier een nieuwe stal neergezet. En in eerste instantie molk ik nog in de melkput. Maar goed, ik heb toen last gekregen van mijn schouder, een chronische slijmbeursontsteking. En ik had dat robotmelken had ik eigenlijk altijd al een beetje in mijn hoofd zitten. Maar dat is toen eigenlijk versneld gekomen. En die plannen hebben we eigenlijk doorgezet. En sinds ik met de robot ben gaan melken, heb ik eigenlijk helemaal geen last meer van mijn schouder. Dus ja, je krijgt in het begin wel een hoop data even. Dus in het begin denk je wel, hoe gaat het allemaal in mijn hoofd, blijft het zitten? Maar je moet gewoon het programma beginnen. En spelenderwijs, dan gaat het programma goed werken, zeg maar. En dan wordt je steeds meer duidelijk, ja. Service voor mij is overleg met de veehouder. Het voordeel is dat je altijd kan bellen. Je kan altijd bellen met een monteur. Die legt het eventueel uit, die vraagt het. En dan kom je er meestal wel uit. Dat is eigenlijk het grootste voordeel. Kosten kun je laag houden. En dat is wel erg belangrijk voor mij. Wanneer de klant storing hebt, proberen we hem eerst telefonisch te helpen. Zodat hij zo snel mogelijk weer aan de gang kan, dat zo min mogelijk stilstand hebt. Als we dat niet voor elkaar krijgen, proberen we in zo kort mogelijk tijd bij de klant aanwezig te zijn om de robot te kunnen repareren. En dat is een erg belangrijk punt ook voor de klant, dat hij zeker weet dat er iemand binnen een kort tijdsbestek bij hem aanwezig kan zijn om hem te helpen. Ja, dus ik vind het wel heel belangrijk, ja, dat er een goede monteur naast staat met een hoop ervaring. En niet een monteur die het zomaar even bij doet. Echt een monteur die echt goed opgeleid is. En de leliemonteurs zijn echt opgeleid voor robotmelken. Ten eerste was het grote voordeel wel dat we gewoon weer op tijd 's avonds aan het eten zitten. Dat vond ik echt wel een heel groot pluspunt. Ja, en ten tweede is toch ook wel 's ochtends dat uurtje langer even slapen. Dat is ook wel een heel groot voordeel. Ik werk nog 2 dagen buiten de deur. En dat gaat in combinatie met robotmelken eigenlijk ideaal. Ja, en ik ben weer gaan wielrennen sinds een paar jaar. Dus dat vind ik toch ook wel erg leuk, met de stel meiden uit de buurt. Ja, maar mijn monteur Kees is gewoon een goede monteur. Hij ziet problemen snel. Hij ziet praktisch denkt hij met de boel mee. Hij is asociaal en nooit chagrijnig. Belangrijk. Beetje humor is ook belangrijk. Mooi vak, hè?